In het waardgebied is de windkracht het grootst, maar windpoesters rond 100 km de uur. Dat is voor rederij Doeks een reden om de tjinstregeling om te passen. Zo varen de snelboten naar Vlieland en tussen Skilge en Vlieland net. En dat komt omdat op naar Vlieland te gaan, dat stukje Noordzee waar eigenlijk het water tussen de Skilge en Vlieland naar binnen komt, dat zorgt voor zoveel golfslag dat het voor de mensen aan boord is dat net meer prettig, dat is net te doen. Onverantwoord? Uiteindelijk net onverantwoord. De boot die kent wel aan, dus dat gebeurt een raar ding, maar de meesten zijn hartstikke misselijk en beroerd en dat willen we onze gasten net aan doen. De ski in Friesland valt tot nota ta. Dat kan morgen wel eens oors wezen, omdat nevens Waarman Piet Paulusma de wien onhelpt. Dan vanuit het zuidwesten. Zal morgen nog even meer uitpakken als je today. Dan in een zuidwestenwind. Storm merken wij wat minder van dan bijvoorbeeld nog een westenstorm. Wat is die advies onder mensen? Nou ja, goed, het is in het verkeer moet je daar gewoon rekening mee houden. Maar met morgen ik rekening houden, dat haast de hele dag ruimte. Dus je krijgt nog meer zicht. Als je nou morgen, bijvoorbeeld morgen letter op een dag, morgen er net echt uit hoeven, wil lekker gezellig tussen zitten.